heeft dan op 19 december excuses aangeboden. En daarbij, die excuses zijn inderdaad een belangrijke stap in het erkennen van de fouten die zijn gedaan in het verleden en bieden dan ook een vorm van herstel voor de pijn en de leed dat is veroorzaakt. En het is natuurlijk een moment van reflectie voor ons allemaal en een kans om te werken naar een betere toekomst. Ook een toekomst voor het Koninkrijk der Nederlanden. En natuurlijk, deze moet gebaseerd zijn op wederzijds respect en begrip. Onze minister-president, mevrouw Evelien Wever-Kroes, die dan ook u de groetjes eigenlijk wil sturen, heeft daarbij, bij dat ene dag, heeft dat haar reactie op het excuus van Nederland, daarbij werd dan benadrukt dat een welgemeend excuus is altijd welkom. Een welgemeend excuus is altijd bombini. En haar woorden weerspiegelen de behoefte aan oprechtheid en erkenning in het proces van verzoening. Deze excuses zijn een kans om te werken aan een sterkere en meer verenigde toekomst, gebaseerd op wederzijds respect en begrip. Ik moet zeggen dat er helaas, ondanks dat er excuses zijn geweest aan de kant van Nederland, heerst er eigenlijk twijfels in Aruba over de oprechtheid waarmee deze werden gegeven. Deze twijfels worden versterkt door de huidige politieke en economische druk die door Nederland wordt uitgeoefend op Aruba. En ik refereer hierbij op de manier waarop de landen in het Koninkrijk, Aruba, Curaçao en Sint Maarten, door Nederland worden behandeld tijdens de onderhandelingen om de coronaleningen te herfinancieren. Wij voelen dat de excuses niet volledig gemeend zijn en niet volledig de diepte en de complexiteit van onze gedeelde geschiedenis wordt erkend en dat er meer nodig is om te herstellen. Zelfreflectie is nodig. Ik moet zeggen, bij het verkrijgen van de status van land binnen het Koninkrijk hebben Curaçao en Sint Maarten in 2010 voor 70% kwijtschelding gekregen van de schulden, met daarbij een financieel toezichtorgaan ingesteld bij Rijkswet. De coronacrisis heeft Nederland aangegrepen om nu ook van Aruba te verlangen in te stemmen met een Rijkswet, Aruba Financieel Toezicht, maar nu zonder een kwijtschelding en wat voor lening dan ook. Het enige voordeel zal zijn dat de herfinanciering van de coronalening tegen een percentage zou zijn dat Nederland op de kapitaalmarkt zou moeten betalen, te weten 3,4%. Begrijpelijkerwijs hebben de staten van Aruba hier moeite mee, omdat dit niet alleen hun autonomie aantast, maar ook niet nodig, omdat er voldoende financieel toezicht is op Aruba vanaf het jaar 2015. Hoewel we in de onderhandeling met Nederland waren, heeft Nederland Aruba wel geëist dat de herfinancieringsovereenkomst van de coronaleningen voor 10 oktober van dit jaar moesten zijn ondertekend. En daarbij waren 2 opties: instemmen met de Rijkswet Aruba Financieel Toezicht, waarbij de rentepercentage 3,4% zal worden gesteld, of bij het niet instemmen met de Rijkswet een rente van 6,9%, wat in feite een winst is voor Nederland van 3,5%. Er was nog zelfs een variant waarbij expliciet werd uitgesloten dat onderhandelingen betrekking zouden kunnen hebben op een gedeelte
of gehele kwijtschelding. Ik moet daarbij vertellen dat u ook zult begrijpen dat een dergelijke harde opstelling van Nederland, en in dit geval de BZK, omdat we daarmee de gesprekken voeren, voor de herfinanciering in het kader van een wereldwijde ernstige crisis de klok binnen het Koninkrijk weer 160 jaar terugzet. Toen de koloniën nog winst moesten opleveren. Met de huidige lening strijkt Nederland namelijk over de gehele looptijd van de lening, 20 jaar, meer dan 300 miljoen florien op. Dus u zult zien dat we van mening zijn dat we niet zo met elkaar moeten omgaan in het Koninkrijk der Nederlanden. Zeker niet als het statuut daarbij zegt in artikel 36 dat we elkaar moeten helpen. En zeker niet gelet op het democratisch deficit die het Koninkrijk nog kent, kan Aruba hiermee nergens heen met dit verhaal. Daarbij is de houding die we tot nu toe hebben gekregen, een houding die aan gebrek aan flexibiliteit toont en ook dat er niet zoveel begrip is voor onze unieke situatie. Het is belangrijk dat we werken aan een relatie gebaseerd op wederzijds respect en gelijkwaardigheid, erkenning van onze autonomie en capaciteit om onze eigen financiële zaken te beheren. En het zou beter geweest zijn als Nederland meer begrip had getoond voor de Caribische landen in het Koninkrijk. De onderhandelingen en het opleggen van wat wij noemen een strafrente weerspiegelt eigenlijk een koloniale houding en is in feite een nieuwe vorm van slavernij. Deze moderne koloniale houding brengt met zich mee dat de excuses eigenlijk waarde verliezen en eigenlijk voor ons niet zoveel betekenis meer hebben. Het blijkt alsof Nederland na 160 jaar niet genoeg zelfreflectie heeft gedaan en geleerd heeft dat het koloniaal, dus geleerd heeft van het koloniaal en het slavernijverleden. En dit is voor ons een enorme teleurstelling. En aangezien we als land in het Koninkrijk zouden verwachten dat we elkaar zouden begrijpen en elkaar helpen, zeker gelet op artikel 36 van het statuut, dat zegt dat Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten elkaar hulp en bijstand verlenen, geeft dat eigenlijk een nare smaak. Geachte aanwezigen, ik weet het, het is een zwaar thema. Slavernijverleden is een zwaar thema. Maar het thema die we nu ook hebben, de onderhandelingen over de pandemie, want de pandemie was ook een zwaar thema voor ons. Het is iets zwaar, maar ik ben ervan overtuigd dat we met elkaar moeten praten en niet over elkaar moeten praten. En daarom is het zo belangrijk dat ik ook vandaag jullie kon toespreken en dit eigenlijk naar voren kon brengen. Het is in ieder geval voor ons heel moeilijk wat we dan hebben ervaren, de houding dat werd getoond, maar ook een aantal uitdagingen ook om aan de middelen te komen, om dit allemaal te organiseren voor het herdenkingsjaar slavernij. En dit zet ons wel tot het punt waarbij we moeten zeggen dat wij op niveau van ministerie eigenlijk stoppen met wat het is over de herdenking
van de slavernij verleden. Dit is een keuze die gemaakt wordt in licht van de recente ontwikkeling en het reflecteert eigenlijk op onze huidige standpunten. Zoals eerder gezegd, de excuses geboden door de Nederlandse staat moeten worden ervaren als welgemeende excuses. We blijven echter de ontwikkelingen rond deze thema wel volgen, maar we zullen vooralsnog niet actief meedoen aan de agenda van het herdenkingsjaar slavernij verleden. En zoals ik begon, eindig ik eigenlijk. Ondanks de laatste ontwikkeling zijn wij positief en zijn wij gemotiveerd om al de inspanningen te doen voor de toekomst van Aruba. Onze primaire focus ligt op het financieel en economisch herstel van Aruba. Wij willen ook een sterker Aruba, zeker na de pandemie. We zullen ons echt hard blijven inzetten voor het creëren van duurzame financiële en economische structuur die niet alleen de huidige generatie, maar zeker de volgende generatie een stabiele en welvarende toekomst garandeert. Ik wil bestuur en de deelnemers van de Genootschap van Nederland Aruba bedanken voor deze uitstekende moment waar ik even jullie te woord kan staan, waar ik informatie over Aruba aan jullie kon geven, maar ook dat ik jullie met dat gedachte van zelfreflectie achter kan laten over hoe wij in het Koninkrijk met elkaar omgaan. Ik geloof in het Koninkrijk en ik weet dat de diversiteit die alle landen, one kingdom, four countries, allemaal, die diversiteit is onze kracht. Dat is de kracht van het Koninkrijk en dat maakt ons Koninkrijk speciaal. Alleen maar hebben wij meer zelfreflectie nodig in het Koninkrijk. Dus ik zou u willen meegeven, laten we samen reflecteren in wat we goed doen, maar vooral in wat we beter kunnen doen. En in het Koninkrijk kunnen we dat beter doen. Dus aan het Genootschap van Nederland Aruba, heel erg dank. Bedankt ook voor jullie uitstekende werk om mensen bij elkaar te brengen die Aruba lief hebben. Masha danki. En het was voor mij zeker een eer om vandaag jullie te mogen toespreken. Niet over Aruba, we gaan het niet hebben over Aruba, maar we gaan het hebben ons samen met elkaar, met Aruba. Dank je wel.